In deze uitzending van Venray van Toen besteden we aandacht aan het Sint-Oda-park. De geschiedenis van dit toch wel historische park gaat terug naar het begin van de 19e eeuw. De Venrayse zusters Ursuline kochten toen de grond aan om er een recreatie- en buitenverblijf te maken voor de meisjes van een kostschool. Op het hoogste punt van het park bouwden ze zelfs een theehuis. Maar toen in de jaren 70 de kostschool verdween omdat er te weinig leerlingen waren, kocht de Venrayse gemeente de grond op. Door de slechte financiële situatie van de gemeente kwam het park en het bijbehorende theehuis echter al snel in verval. Kijkt u vandaag mee naar een reportage over de Stichting Sint-Oda-park, die er in de jaren 90 voor zorgde dat het park een tweede leven kreeg en het omdoopte tot een centrum voor kunst en cultuur. Die pompjes. Die stond hier beneden, hier stond hij uit. Daar stond hij, hier bij deze. Kijk, het gat staat er nog. Dat is ook weg. Zie je dat? Dat is net zo. Pas op, ja, je moet ook hier nog. Die zit mij de hele tijd te nemen. Ja, hier zaten we dan. Ja, Verschrikkelijk. verschrikkelijk. Dat moet je niet nemen. Het lijkt wel een oorlogsdingen. Maar hier stond dan afwaslokaal. Oh, wat een verte. Ja. Nee, dat moet je niet nemen. De hele zaak hier weer voor. Dat eerst gebeden. En dan begonnen we. Weet je nog? Nou, en kom hier naar het sportveld. Kom maar. Het ruikt hier ook zo zalig, hè? Ja. Dat was een overblijfsel naar dat dak, maar het was een gezellig setje daar. Dat had allemaal zijn eigen naam. Weet je nog? Ja. Ik heb het over de carousel. Daar stond die carousel, daar. Maar er is niks meer over. En dan hier speelden we tot aan een paadje en dat was dan over, hoe heet het nog weer, Ballover heette dat. Weet je nog? Nee, Wij spelen. volley geloof ik. Sorry, oh, ik weet niet. Nee. Of En het was- handbal. Handbad? Handbal. Handbal. Ja. En er waren hier allemaal tamme kastanjes omheen. En het was een zaligheid, daar konden we die afmikken of zo, of losmaken en we verzamelden die allemaal. Lekker opeten. Het was zalig, ja. Nou, ja, ik heb hier vaak. We hadden zitjes als filosofie. Ja, ja. Het ziet er nou dingen uit, hè? Zijn dit zwarte bot? En sommigen gingen nog studeren. En nu, ja, dat studiebosje. We hadden nog een apart studiebosje ergens in het Gemmeldal daar liggen. Maar hier had je ook nog een gedeelte waar je apart kon studeren. Was het een beetje stil, je had je huiswerk nog niet Ja, klaar. voor het examen ging Hè? het ook vaak, hè? En de examentijd. Examentijd. Dan kreeg je Of apart. proefwerktijd kregen we dagen om te studeren. Oh ja. Dan zaten we hier rustig te Ja, studeren. Toen was het veel langer mooi weer, hè?
belangrijk wij het ook vanuit de provincie vinden dat naast het harde en succesvolle werk en de economische expansie hier in Noord-Limburg ook die cultuur verder wordt verbreid. Veel succes ermee en ik ben dan ook bijzonder gelukkig dat ik hiermee het vernieuwde Oda-park als geopend mag verklaren. Gefeliciteerd. Houd mij in gedachtenis heel jullie leven. De zegen van de Almachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest.
Witsch, ein Krasnersjacht, een rijkselijk van de dag weer nacht. Een vleermuis fladdert, hoi, de wind. Pas op, uit die schampen. Pas op, kijk in de lucht. Luister op de grond en luister goed naar elke zucht. Pas op, vlieg Baba-Yaga niet rond. Luister op de grond en luister goed naar elke zucht. Dans le son déchiré de l'accordéon, il se tourne le cou pour mieux s'entendre rire, jusqu'à ce que tout à coup l'accordéon expire. Alors juste grave, alors le regard fier, il rend le retard jusqu'en pleine lumière. Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui boivent et qui boivent et reboivent et qui reboivent encore. Ils boivent la santé des putains d'Amsterdam, d'amour d'ailleurs, enfin ils boivent aux dames qui leur donnent le génico, qui leur donnent leur voiture pour une pièce à l'eau. Et quand ils ont bien vu, c'est prendre au ciel, c'est mousse dans les étoiles, et pisse comme je pleure sur les femmes infidèles. Dans le port d'Amsterdam, dans le port d'Amsterdam, dans le port d'Amsterdam. Thank you.